Hallo en welkom bij de speluitleg van SkyTeam. SkyTeam is een tweespelerspel waarbij piloot en co-piloot er samen moeten voor zorgen om een vliegtuig veilig aan de grond te zetten. Eerst en vooral wordt het dashboard tussen de twee spelers geplaatst, zodat zowel de blauwe speler, die de piloot is, als de co-piloot of de oranje speler er gemakkelijk aan kunnen. Op dit dashboard zal je de eerste keren vrij veel moeten punchen, kleven en in de juiste schakelaar zetten. Het is een tweelalig of double-layered board, waardoor we deze schakelaars daar gemakkelijker kunnen inbrengen. We moeten ervoor zorgen dat al de lichtjes in het begin bedekt zijn. Je zorgt er ook voor dat de vliegtuigas met de pijl naar boven gericht staat, hier op het zwarte driehoekje. De blauwe en oranje aerodynamica stenen worden hier geplaatst en de rode remsteen plaatsen we daar. De 4 blauwe dobbelstenen die gaan uiteraard naar de piloot en de 4 oranje gaan naar de co-piloot. Voor de eerste missie gaan we het aanvliegspoor van Montréal-Trudeau gebruiken. En we nemen hier ook het hoogtespoor bij. Hierbij moeten we opletten dat we de juiste moeilijkheid nemen. Hier hebben we groen en geel en aan de achterzijde rood en zwart. Dus we plaatsen deze hier. En op het hoogtespoor zie je ook 2 icoontjes terugkeren. We leggen daar de opnieuw rollen symbolen op. Op het aanvliegspoor zie je hier ook enkele vliegtuigen. Dan moeten we een aantal vliegtuigfiches daarop plaatsen, gelijk aan het aantal die afgebeeld staat. De overschot hebben we nu niet nodig, dus die gaan terug in de doos. En deze koffiefiches plaatsen we gewoon naast ons spelbord. En dan is het tijd om ons vliegtuig veilig aan de grond te zetten. Vooraleer we met de dobbelstenen gaan rollen, mogen de 2 spelers eerst strategisch overleggen wat ze nu net van plan zijn. Gaan ze voluit voor de vlucht of gaan ze eerst de vliegtuigen wegwerken? Dat kunnen ze eerst bespreken. Ze mogen het wel niet hebben over waarden van dobbelstenen of over de hoogste waarde of laagste waarde van een dobbelsteen. Tijdens de tweede fase van het spel, dus na het werpen van de dobbelstenen, mag niet meer gesproken worden. Dus als het overleg gedaan is, nemen beide spelers de dobbelstenen, werpen ze deze en zorgen ze ervoor dat de andere speler deze niet kan zien. Op alle blauwe velden mag enkel de piloot dobbelstenen plaatsen. Op alle oranje velden mag enkel de co-piloot dobbelstenen plaatsen, behalve bij de 3 onderste, waar ze beide dobbelstenen mogen plaatsen. We zien hier ook de waarden 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dus die geworpen waarden die moeten daar ook terechtkomen. Aan de andere zijde zien we hetzelfde. Hier mag enkel de piloot dobbelstenen plaatsen. Er zijn echter 2 velden aan beide kanten die verplicht moeten ingevuld worden. En dat is hier de vliegtuigas en de motoren. Vooraleer de eerste dobbelsteen geplaatst wordt, kijken we eerst of er een opnieuw rollenfiche ligt. En in dit geval is dat zo. Dat wordt hier geplaatst en elke speler mag daarvan gebruik maken. Als bijvoorbeeld de co-piloot onmiddellijk zegt: ik wil al mijn dobbelstenen herrollen, neemt hij de fiche, gaat hij gewoon eruit, herrolt hij zoveel dobbelstenen als hij wil en op dat ogenblik mag de piloot of de andere speler dat ook doen. Maar we leggen deze fiche op dit moment nog even terug. De speler die eerst aan de beurt is, zie je hier ook afgebeeld op het hoogtespoor. Dus de blauwe speler, of met de pijl naar die richting, gaat eerst. Ik ga het speelbord nu bespreken van boven naar beneden. Eerst en vooral zien we hier 3 dezelfde icoontjes met de hoofdtelefoons. Dat zijn de zogenaamde radiovelden. Als een speler daar bijvoorbeeld 4, ik speel nu even met de geworpen waarden, 4 op plaatst, dan gaat een vliegtuigje op plaats 4 weg. We moeten ervoor zorgen dat als we doorvliegen, die vliegtuigjes weg zijn, anders botsen we daar gewoon weg tegen. 4, dat betekent veldje 1, 2, 3, 4. Ik mag daar 1 vliegtuigje van nemen en dit gaat dan uit het spel. Op dit ogenblik is het dan ook de beurt aan de oranje speler.
De oranje speler zal bijvoorbeeld kiezen om een dobbelsteen op onze vliegas te plaatsen. Hij zal daar bijvoorbeeld een 6 plaatsen. Dan is het opnieuw de beurt aan de blauwe speler en die plaatst daar bijvoorbeeld een 5. Van het ogenblik dat de tweede dobbelsteen geplaatst is, zal de vliegas beginnen kantelen. Hij kantelt naar de waarde van de hoogste dobbelsteen, dus naar de oranje speler naar 6. En hoeveel? 6 min 5, 1, dus hij draait 1 in die richting. Let wel op, het is te vermijden om deze kruisjes te behalen, want dan verlies je gewoonweg het spel. De piloot is verantwoordelijk voor het landingsgestel en de co-piloot is verantwoordelijk voor de kleppen. De co-piloot zal er bijvoorbeeld voor kiezen om hier een 2 te plaatsen. Deze klep gaat nu open, maar dit heeft ook als gevolg dat de oranje dobbelsteen met 1 waarde opschuift. Onze piloot die zal bijvoorbeeld hier de waarde 5 plaatsen op het landingsgestel. Hij zet dan die schakelaar om, maar dit zorgt ervoor dat de blauwe dobbelsteen ook eentje stijgt. Dan is het opnieuw de beurt aan de oranje speler. Die zal bijvoorbeeld de 5 hier plaatsen. En aangezien dit een verplicht veld is, moet de piloot de 6 hier plaatsen. Nadat de tweede dobbelsteen is geplaatst, worden de waarden opgeteld. Dit is 11. We kijken waar 11 zich bevindt. Het bevindt zich voorbij de oranje steen. Dit betekent dat het vliegtuig dan 2 plaatsen zal opschuiven. 1, 2. Is de waarde van de som lager dan waar de blauwe steen staat, dan gaat hij niet vliegen. Bevindt de waarde zich tussen de blauwe en de oranje steen, dan vliegt hij slechts 1 veld. En is die voorbij de oranje waarde, dan vliegt hij 2 velden. De piloot kan er ook voor kiezen om dobbelstenen op deze remmen te plaatsen. De eerste die zal blijken verplicht te zijn op het einde van het spel. Als je daar een waarde zet, dan schuift de remsteen op. En dan heb je hier onderaan nog 3 posities. Als daar een dobbelsteen terechtkomt, dan wordt er een koffietje gedronken. En waarvoor dient dat koffietje? Wel, dat koffietje dient om de waarde van een dobbelsteen met 1 te veranderen. Een 4 kan dus een 5 of een 3 worden. Maar als je 2 koffietjes drinkt, kan een 4 ook een 6 worden. Of een 4 kan dan een 2 worden. De gedronken koffie die gaat dan natuurlijk uit het spel. Wanneer alle dobbelstenen geplaatst zijn, gaat het hoogtespoor naar beneden, want ons vliegtuig blijft zakken. Alle spelers nemen hun dobbelstenen terug. Er wordt weer tactisch overlegd. Dan wordt er opnieuw gerold en dan is het de beurt aan de oranje speler. In totaal zijn er 7 ronden, want het hoogtespoor daalt 7 keer. En de laatste ronde gaat in wanneer we hier het vliegtuigsymbool zien. Het kan zijn dat we al veel vroeger op onze bestemming komen, dan blijven we eigenlijk rondcirkelen tot wanneer we uiteindelijk gaan landen. Let wel op, als dit het geval zou zijn, dan verliezen we ook het spel, want er is gewoonweg geen hoogte meer om op onze locatie aan te komen en we crashen ergens in de zee of in de wei. Dus laten we veronderstellen dat dit de situatie is. We hebben ook wat meer kleppen opengezet en we hebben ook wat meer landingsgestellen opengezet. De piloot is er ook in geslaagd om ondertussen de remsteen op waarde 4 te krijgen. Let wel op, want die motoren die moeten nu eigenlijk afremmen op een bepaalde wijze. Je moet er ook op letten dat op deze laatste locatie alle vliegtuigen weg zijn. Dus we zullen even deze ronde simuleren. Het is opnieuw eerst aan de piloot. Hij zal dan eerst en vooral deze klep openzetten, want dat moet nog gebeuren. De co-piloot die kiest ervoor om 2 bij de motoren te zetten, zodat de piloot eigenlijk al weet, de waarde moet kleiner zijn dan 4 in dit geval. Als de waarde 5 of 6 zou worden, moet hij er nog voor zorgen dat deze 6 nog geactiveerd wordt. Maar geluk, onze piloot heeft een 2. 2 plus 2 is 4, is kleiner dan de waarde van onze remsteen, dus hij kan effectief afremmen. Het is ook de bedoeling dat we onze as ook horizontaal krijgen. Onze co-piloot die zal bijvoorbeeld ervoor zorgen
dat we nog een tas koffie kunnen drinken. Ziezo. En onze piloot zal hier dan waarde 5 leggen. Om deze situatie recht te trekken, zeer letterlijk, moet hier dan de waarde 4 komen. Onze co-piloot drinkt een koffietje, zorgt ervoor dat dit een 4 wordt en deze as komt recht te staan. De koffie gaat dan natuurlijk weg. Onze piloot heeft deze waarde eigenlijk niet meer nodig, drinkt opnieuw een koffie en jammer genoeg, met een waarde 2 kan onze co-piloot niks meer aanrichten, want hij moet deze klep nog openzetten. Met andere woorden, nu zou het spel verloren zijn. Laten we toch voor de wille van de review hier een 4 plaatsen. De klep staat open en ziezo, nu hebben we het spel gewonnen. Er zijn dus een aantal voorwaarden die voldaan moeten zijn om het spel te winnen. Dat wil zeggen, het vliegtuig moet hier horizontaal komen. De som van de waarden van de dobbelstenen moet lager zijn dan de plaats van de remsteen. Alle kleppen moeten open en alle landingsgestellen moeten ook openstaan. Als je hierin slaagt, dan win je het spel. Als je dan veilig aangekomen bent in Montréal-Trudeau, ben je dan klaar met het spel? Nee hoor, want er zijn een heleboel andere aanvliegsporen en deze zijn dubbelzijdig. Hierop staan nog verschillende soorten icoontjes en die ga ik nu eens samen met jullie overlopen. Als je bijvoorbeeld eens kijkt naar deze 2 aanvliegsporen, dan zie je op sommige velden een zwarte dobbelsteen staan. Als de beurt begint bij een veld waarop een zwarte dobbelsteen staat afgebeeld, dan zal de actieve speler gooien met een zwarte dobbelsteen en die zal dan op plaats 4, dus normaal gezien is dat dan hier, 1, 2, 3, 4, nog een vliegtuigje bijplaatsen. Als er 2 zwarte dobbelstenen afgebeeld staan, dan ga je natuurlijk 2 keer werpen. Soms ga je zien dat er hier bepaalde pijltjes een kruisje zijn en een bepaalde pijltjes gewoonweg open. Dan moet het vliegtuig eigenlijk in die bocht zitten vooraleer je door kan vliegen. Als je bijvoorbeeld in die richting staat, dus in die richting, en je zou vliegen, dan gaat het spel verloren, want het vliegtuig heeft niet de juiste bocht gemaakt. Dus je moet ervoor zorgen dat het vliegtuig ofwel zo staat, recht, ofwel lichtjes gekanteld. Dan zijn er ook nog bepaalde icoontjes die je kan tegenkomen, zoals een vrachtwagen, een windmeter en een sterretje met een getal in. En daar horen verschillende modules bij. Eerst en vooral het sterretje met het getal bij. Dat betekent dat je een bepaalde vaardigheid mag kiezen. In dit geval staat er 2 in het sterretje, dus dat betekent dat je 2 van deze vaardigheden mag kiezen. Deze zorgen ervoor dat je tijdens de vlucht kan beschikken over nieuwe eigenschappen, waardoor je het spel beter kan manipuleren. En de plaatsing van de verschillende modules die kan je eigenlijk al zien op het hoofdbord. Je ziet daarbij gele omleidingen. Met andere woorden, hier komt een module, hier komt een module, hier komt een module en hier komt een module. Ik begin ook met die onderaan. Ziezo, dat is de stagiair module. We zien hier 6 soort wasknijperachtige dingetjes. En deze plaatsen we zo willekeurig. Ziezo. Hoe werkt de stagiair? Wel, we kunnen onze dobbelsteen hier plaatsen. En dan nemen we de waarde 5. En die waarde 5 kan bijvoorbeeld ervoor zorgen om deze of dit landingsgestel open te zetten. Dus, ziezo. Onze stagiair kan dienst doen als een 5. De andere speler die kan hetzelfde doen. Die kan bijvoorbeeld ervoor kiezen om de motoren al op 6 te plaatsen. Het is de bedoeling dat op het einde van het spel de stagiair volleerd is, dus dat alle fiches opgebruikt zijn. Hierbij horen wel enkele regels, namelijk de dobbelsteen mag niet dezelfde waarde hebben als de gebruikte stagiair. De stagiair die mag niet dienen om een koffietje te halen en de waarde van de stagiair kan niet gemanipuleerd worden door eventueel op te drinken koffies. Een tweede module is de brandstofmodule, of gekenmerkt door een vrachtwagen. Elke speler, piloot of co-piloot, mag hier een dobbelsteen plaatsen. Ziezo.
Op het einde van de ronde daalt het kerosinegehalte een aantal stapjes gelijk aan de waarde van de dobbelsteen. Met andere woorden, die zou op het einde van deze ronde met 2 dalen. Wordt er daar geen dobbelsteen geplaatst, dan daalt die met 6 stappen. Als deze meter 1 keer bij het kruisje komt, dan verlies je het spel. Een module die daar zeer goed op lijkt, is het brandstofvlek. We nemen dan een van die stagiairfiches, we plaatsen die op de x-zijde. En op het einde van de ronde zal ook ons kerosinegehalte een aantal stappen dalen. En hoeveel is dat dan? Wel, dat is het verschil tussen de twee waarden die hier geplaatst wordt, plus 1. Met andere woorden, 6 min 4 plus 1. Deze zou dan met 3 dalen. Dit betekent, als je hier gelijke dobbelstenen legt, dat het kerosinegehalte uiteraard nog verder zal dalen. Dan hebben we ook nog de windmodule, die in het begin van het spel zo geplaatst wordt. Na het manipuleren van onze vliegtuigas, ziezo, wordt ook het vliegtuigje hier aangepast. Dus 2 stapjes in die richting. In de veronderstelling dat we de volgende ronde bijvoorbeeld 2 keer een 4 zullen plaatsen, dus deze as beweegt niet, gaat deze toch opnieuw weer 2 in die richting. Welk effect geeft dit? We zien hier waarden min 3, min 2, min 1, 0, 1, 2 en 3. Dit zijn waarden die bij de motoren worden opgeteld. Dus dat betekent als ik hier bijvoorbeeld een 5 en een 3 plaats, dat er op dit ogenblik nog 1 wordt opgeteld en dat mijn motoren nu een kracht geven van 9, waardoor ik dan op dit ogenblik ook 2 plaatsen vooruit zal vliegen. Leg ik dit bijvoorbeeld hier, dan hebben mijn motoren nu een waarde van 11. Het is dan ook aan te raden om tegen het einde van het spel dit vliegtuig zo te draaien dat je misschien zelfs op negatieve waarden terechtkomt. En dan hebben we de ijsmodule. Zoals je ziet, op de bovenste rij kan enkel de piloot een dobbelsteen plaatsen en op de onderste rij de piloot en co-piloot. Dit betekent dat hij op het eerste veld bijvoorbeeld een 2 kan plaatsen en dan kan de co-piloot daar een 2 plaatsen of ook gewoonweg de piloot. Wanneer dit gebeurt, gaat de remsteen eentje vooruit en het is de bedoeling dat op het einde van het spel de remsteen volledig op 5 staat en dat je bij de motoren, ik zal even een andere dobbelsteen nemen, dus bijvoorbeeld hier een 3 en een 1 hebt, dus waarbij dat de som lager is dan 5, de remsteen waar die op het einde van het spel moet staan. En dan is er ook nog een laatste module waar je een 60 op ziet afgebeeld staan. En dat betekent dat je er een timer moet bijhalen en elke ronde in 60 seconden moet voltooien. Ziezo, dit was onze speluitleg van SkyTeam. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om deze video een like te geven of om je te abonneren op ons kanaal. Bedankt om te kijken.